Mijn naam is Arno Brok, ik ben commissaris van de Koning in Friesland. Ik vind het Fries een rijkdom. Het is een rieke taal, een soort woorden, een prachtig idioom. Ik vind het Fries mooier als het Nederlands. Ik had Fries ongeleerd, maar ik spreek nu 90% van de weken wel het Fries. En ik vind ook dat het mat, want ik ben commissaris van de Koning in Friesland. En daar zit ook bij dat ik ambassadeur wezen wil voor uw taal, wat mijn taal worden is. Ja, er binnen momenten benammen waar mensen emotioneel binnen of waar er wat persoonlijks is bij Friestalige mensen. Dan is het gewoon een behouning om Nederlands te gebruiken. En dan vind ik het echt rijkdom dat ik meertalig ben, dat ik Friestalig ben, dat ik met die mensen in contact komen kan met de taal van haar en het. Als ik nou zoek naar organisaties in uw provincie, dan denk ik dat Omroep Friesland een mooi voorbeeld is. Fries altijd ken, maar als het passend is, ook het Nederlands. En dat gaat dan op een hele linige wijze en dat doen ze goed. Jouw mening op Stem van Friesland.